Dit is Melle. Melle is 11 jaar en een echte Efteling-fan. Nou ja, vooral een Ravelijn-fan. Want achtbanen, dat vindt hij maar niks. Zijn spreekbeurt gaat zelfs over de Efteling. Dan ben je dus echt wel fan, hè? Maar Melle, wat ga je dan precies vertellen? Dit is Efteling Fans. Jus neerzetten al? Fruitjes bij hun? Jongens, komen jullie zo ontbijten? Ga maar vast lekker zitten. Melle? Melle, kom. Want opa en oma komen zo. Een broodje, een rietje. Ga maar lekker zitten. Zo, ga maar eens lekker zitten, Mellemans. Okay. Hey, hoe gaat het eigenlijk met je spreekbeurt? Goed. Ja? Ik weet zeker dat het helemaal goed komt. Je hebt hartstikke goed geoefend. Ja. Wat ga je allemaal vertellen? Lekker. Waar ga je het allemaal over hebben? Over de vijf rijken. Welke vijf rijken? Dat weet ik niet in mijn hoofd. Oké. De geschiedenis. Ja. Over de quiz. Oké. De windjes. Hey jongens, waar gaan we daar naartoe? Efteling! Als je voor je spreekbeurt, ja. Stel dat je iemand mag interviewen in de Efteling, hè? Ja. Pardoes of Thomas. Ja. Wat zou je dan willen vragen? Stel dat je Pardoes mag interviewen, wat zou je dan aan Pardoes vragen? Dan zou ik vragen, wie is je vader? De vader van Pardoes? Ja. Nou, daar ben ik ook wel benieuwd naar. Zou dat Pardulfus zijn? Of, Nee, die is van Pardijn. Ja. En wat zou je nog meer willen weten van Pardoes over de Efteling? Ik zou willen weten waarom hij dat in het pretpark rondloopt. De liefde voor de Efteling is ontstaan. Nou, wij namen Melle mee naar de Efteling toen jij denk ik 2 was. Het ging eerst urenlang door het Sprookjesbos. De eerste jaren kwamen we nergens anders dan het Sprookjesbos. En op een gegeven moment was Melle 6 jaar en toen gingen we naar Ravelijn. En toen zat hij echt met open mond te kijken en meten, gillen. En hij vond de paarden geweldig en de draak. En toen moesten we natuurlijk een kostuum kopen voor thuis. En sindsdien is het eigenlijk een en al Ravelijn bij ons thuis. Goedemorgen. Hallo. Hallo. Hoi. Melle. Jouw kaarsnipprinses. Florijn. Hallo. Ik ben Kendrick de vuurprins. Wat leuk dat jullie er zijn. Een hele gezellige club zo samen. Een hele gezellige club. Ja. En waar gaan jullie zo meteen als eerste in? Als eerste gaan we naar de draaimolen. En als we tijd hebben in alle attracties. Ja, precies. Overal in. Gewoon alles kijken. Weten jullie al wat je later wilt worden? Weet jij dat al? Prins. Oh. Echt waar? Net als de vuurtoring. Net als ik. Ja. Echt waar. Nou, maar dan kunnen we misschien wel even oefenen hoe je later prins kunt worden. Ja. Waar je mee moet beginnen is altijd goed recht opstaan. Ja, okay. Als je dan een prinses ziet, dan maak je een buiging natuurlijk voor de prinses. En hoe doe je dat? Dan doe je je arm zo voor je. Zeg dat. En dan maak je een buiging naar de prinses. Oh, prachtig toch, prinses? Ja, prachtig. Nou, en als je dat dan goed doet, dan maakt de prinses ook een buiging voor jou. Ja. Zo. Oh.
Nou, en daar doe je het uiteindelijk voor, Melle. Nou, wij wensen jullie nog een hele fijne dag vandaag. Fijne dag. Dag. Dag, Melle. Doei. Vaste route, ja, dat hadden we wel altijd. We begonnen altijd bij het Sprookjesbos. En dan liepen we in één keer door naar Carnavalsfestival. Ravelijn, Droomvlucht. Eigenlijk was dat een beetje onze vaste route. En het enige wat we eigenlijk overslaan... Wij zijn nog de steeds, achtbanen. De achtbanen. En waarom slaan we die over? Omdat ze heel erg eng zijn. Dus achtbanen en Melle is niet zo'n succes. Maar voor de rest, dit, alles. Alles waar een verhaal achter zit. Je merkt gewoon dat als je allebei een drukke baan hebt en dan met 3 kids, dat het best wel hectisch is. En in de Efteling is echt zo'n momentje dat je gewoon lekker je telefoon uitlaat. Zij geen iPads en even gewoon lekker helemaal opgaan in een soort sprookjeswereld waar de buitenwereld er even niet toe doet. Dus je bent echt even helemaal weg en dat is gewoon echt heel fijn. Wat zo lekker is, vind ik ook altijd, is dat het nog even een paar weken doorgaat. Dus dan kopen we hier vaak een cd of een boekje en dan gaan ze lekker in de auto nog even lezen. Of een serie kijken of op YouTube kijken of het Efteling kanaal. Dus dan blijven ze helemaal lekker in die Efteling wereld zitten. Dus het is weken voor genieten en dan is het hier genieten en het is ook echt weken na genieten, lekker met z'n allen. Papier, hier. Papier, dank u wel. Nou, onze mooiste herinneringen zijn wel vooral toen onze eigen kinderen klein waren. Toen begonnen we met Sprookjesbos natuurlijk, hè. En nou, we hebben het altijd zo graag gedaan toen onze kinderen klein waren en nu weer de kleinkinderen. Want ja, je wordt zelf ook weer kind. Het is zo leuk. En we hebben heel veel mooie herinneringen. Ik vind een van de mooiste herinneringen eigenlijk wel dat ik met mijn vader in de Baron zit. En dat is nog niet zo heel lang geleden, maar dat mijn vader heel relaxed zo zit te genieten. En dat ik echt zo ontzettend zit te gillen. En ondertussen heeft Henry een lachkink. Dus het was heel grappig hoe we alle drie heel anders reageren. En hoe gekker. Hoe wilder, hoe mooier dat we het vinden. Ja. Dus nee, daar houden we wel van. Ja, het blijft gewoon hartstikke leuk. Van toen wij zelf heel jong waren tot nu we opa en oma zijn. En met de kinderen en kleinkinderen. Is gewoon altijd jaar, heel leuk en gezellig. Dus, ieder jaar komen we toch wel een paar keer hier weer met de kleinkinderen. Ja, heerlijk. Hey Melle. Ja? Nu we toch in de Efteling zijn. Ja? Wie zou je nog willen interviewen voor je? Ja, de baas van de Efteling. Ja. Graaf Olaf. Ja. En Thomas. Ja, en wat zou je dan vragen? Ik zou vragen aan Thomas hoe Olaf uit het water komt. Ja, goeie vraag. Daar snap ik ook helemaal niks van. Nee, ik ook niet. Hoe kan dat nou? Ja. We'll be right back.
niet wel. Hey. Hey Mille. Hey Olaf. Ik heb gehoord dat jij een paar vragen hebt aan mij. Ja. Is het dan niet veel verstandiger dat we even hier komen? Oké. Okay. Vind je dat goed? Ja. Okay. Kom je naar beneden? Ja. Mama, even pakken doen. En me iedereen meenemen, hè? Ja, maar. Echt. Kom maar. Melle. Dag Olaf. Hoe is het? Goed. Wat leuk dat je er bent. Ja. Maar je had een paar vragen voor mij. Ja. Hoe word je eigenlijk baas van de Efteling? Hoe je baas van de Efteling? Ja. Met heel veel plezier werken. Ja. Heel hard werken. Maar vooral het leuk vinden. Ik ben hier begonnen met werken toen ik 13 was. Heb ik allerlei dingen bij de draaimolen gestaan, bij de Python, badmeester geweest. En ben ik allemaal klusjes gaan doen als vakantiewerk. En dat vond ik hartstikke leuk. Want wat heel belangrijk is, dat je dingen doet die je... doet. Leuk vindt. Ja. En doet. En dan moet je heel veel doen. En ja, met veel mensen samenwerken. We doen allemaal een stukje toevoegen. En de ene doet dat met poffertjes. En de ene doet het met verhalen. En ik ben al een tijdje dus samen met heel veel andere mensen een beetje baas van Efteling. En wat vind je heel leuk? Ik vind het heel leuk. Wat vind je heel leuk? Om in symbolica te gaan. Nou, en dat doe je dan toch? Ja. Ja, en als je nou symbolica kunt bedenken, ja, dat is nog leuker, hè? Ja. Nou, en dan moet je samen met andere mensen moet je dat doen. Oké. Net als jij dat op school doet, toch? Ja. Als de Efteling eens leuk is, mogen jullie dan ook in de attracties? Wat denk je? Ja. Ja, natuurlijk. Dat is het leukste, 's morgens vroeg. Ja. Zo voor dag en dauw worden alle attracties getest, hè? Hop, en dan gaan we lekker in die attractie. In de Baron en in de Fata Morgana. En daarna moeten we... En Spookslot. Gaan we meelopen, weet je wel, zo. Ja. Ja, en dat is het leukste van het werk, dat we dat mogen doen. Ja. Elke dag, hè. Maar zullen we nou, omdat je het toch heel de tijd hebt over de baas, en zullen we even gaan naar mijn kantoor, waar we kunnen zien waar ik werk? Ja. Is dat leuk? Ja, is leuk. Is dat leuk? Vind je dat echt leuk? Ja. Ja. Of heb je zoiets van, nou, dat hoeft helemaal niet? Ja, we hadden maar wel. Wel, dan gaan we nou naar het kantoor. Is dat goed? Oké, op. Gaan. Op. Heerlijk zo'n natte kop. Ja, heerlijk. Nou Melle, hier zit ik dan. Ja. En je ziet allemaal om me heen allemaal mooie tekeningen en beelden. Foto's. En overal plaatjes van allerlei attracties die je allemaal kent, hè. Ook van Ravelijn, want dan zie je ook de foto ook, hè, waar Ravelijn is. Ja. En dus, het spookslot. En het spookslot. Dus je weet het allemaal en je bent een hele grote Efteling fan. Wat zou je nou, Melle, wat zou je nou zelf later ooit willen worden? Jullie doen een spreekbeurt over de Efteling. Waarom ik over dit onderwerp doe, omdat mijn lievelingspretpark is. Mijn favoriete attractie, dat is Ravelijn. Het gaat over vijf ruiters, Lize, Marit, Joost, Emma en Thomas. En ik weet dat we de graaf Olaf verslaan. Er zijn vijf rijken in de Efteling. Het Ruigrijk. En er zijn hele dingen. Raad het geluid. Merel. De Fata Morgana? Nee, Moxie Cannibal. De welke attractie was het? Jaden. Ravelijn. Ja. Dit is de helm van Maurits. Wie schrikt er van mij? Einde. Welke Efteling-fan verdient er volgens jou een plekje in deze YouTube-serie? Laat het ons weten in de comments of stuur een berichtje naar youtube@efteling.com.